Please say again the call sign. Austrian 442 Charlie. Dus dat is niet de laatste waar je naar voor. Roger, stand by for setup and push. I'll call you back. Yep. In fact, you have to update the flight plan, so your off-block time was 16 minutes ago. Okay, Austrian 442 Charlie. Weer eentje van. Het staat mooi in bloei allemaal hier. Ja. Ja, je wilt natuurlijk nog wel eens een keer regelen. Juliet Elray Hotel 3, runway vacated. En ongetwijfeld dat ze sproeien hier op de golfbaan. Ja, sowieso. Het is natuurlijk een golfbaan, ja. Gate Alpha Wisdom Barcelona, Ryanair B737 Elliot Elray. Austrian 442 Charlie, confirm you're updating the flight plan. Hey Sam, Austrian 442 Charlie. Thank you, sir. Ja, die wil ook weg. Tasavia 38 Romeo, ready for departure. Tanzania 38 Romeo, contact tower 118.55 to flight. Thank you, gracias. 11855 Tasavia 38 Romeo. Ciao, buenos dias, Tasavia 38 Romeo, ready in sequence. Tanzania 38 Romeo, Roger, continue taxiing. Ja. En is het nog een Ryanair? Wat is dit? Yep. Ja. Oeh, smooth hoor. Nou, die van jou was ook mooi smooth. Ja, die ging ook gewoon lekker rollen. Lekker zo. Zo'n kusje op de grond. Ja. Nou, volgens mij is het... Ja, ik zie wel het begin van Ik twee. ook. Before takeoff, check the flaps. En die zijn 5, die quiet 5 keen light. Step trim. 4.95 units. Before takeoff checklist completed. Merci. De klaring was continue taxi. Ja. Media 1 India Mike, traffic Auto 8. on final report fully established. Gaat die nou ook nog eerst? Ja, gaat nog eentje op de approach. Hier nog eentje op. Ryanair Circuitje of zo. B737 Hotel 3, contact ground 11 decimal 875 bye. Holding short, hotel 8. Check. Valencia Tower, buenos días, is Delta 6929, fully established 11 miles. 11. Media 1 India Mike, runway dat is 12 die clear to inderdaad, land, wind 060 degrees, 5 knots. 160 land, Panama 1 in the mic. Ja, dat is de die Ja. daar. Ryanair 37 Charlie Alpha, contact ground 11 decimal 875. 11875, Ryanair 37 Charlie Alpha. Wizard Mazda 6929, continue approach runway 12. Continue approach, runway 12, is Delta 6929. Zit laag zeg. Die zit heel laag, ja. Kijken. Parking brake set. Ja, die zit heel laag, ja. Ik zag hem wel aanduiken zo. Ik denk, nou. Die kon daar al stilstaan. Ik wou net zeggen, ik land voor de baan, joh. Nou, net niet. Zo. Tanzania 38 Romeo, line up and wait runway 12. Line up and wait, runway 12, Tasavia 38 Romeo. Check. Final. Voor mij hetzelfde, straks de klaring komt, ik ben ready. Check. Line up and wait. Check. Ja, er zit volgens mij eentje net 11 mijl final hoor ik. Ja, Wizard. Tango 3. Contact ground 11 decimal 875, wind up. Tango 3 and 121, decimal 875. Wendy, muchas gracias, Panama 1 in the mic. Hij gaat er nu af. Ja. Dus misschien mogen we rollen. Tanzania 38 Romeo, wind 060 degrees, 5 knots, runway Takeoff. 12, clear for takeoff. Clear takeoff runway 12, Tasavia 38 Romeo. Take off. Check. Thrust set. knots. Check. V1. Rotate. Positive right. Gear up. Wizard Malta 6929, runway 12, clear to land, wind 060 degrees, 5 knots. Clear to land. LF, enough speed. Check.
Warm. Check. Ga precies voor die bui. En one. Check. Ik maak u attent op de verlichting van de tekens niet roken en stoel u me vast. Xavier 38 Romeo, contact approach 120.1 byte. 101 bytes, Xavier 38 Romeo. 01 Romeo, expect flight decline just in 3 minutes due to traffic. Copy, Ryanair 501 Romeo. Approach load, Xavier 38 Romeo, stop at 5 Bravo. Xavier 38 Romeo, muy buenas, on radio contact, continue climb flight level 180. Climb level 180 to Xavier 38 Romeo. 180 set. Xavier 38 Romeo, climb flight level 180. Affirm, climb level 180 to Xavier 38 Romeo. Nou, het valt mij wel weer als ik het zo zie. Ja. Please be careful when opening the overhead luggage bins as hand luggage could fall out. Due to security reasons, take a it is checklist. not allowed to wait in a For takeoff. Bleeds on. Note that smoking Backs or auto. electronic smoking devices Landing gear up and over. Flaps up, no lights. After takeoff checklist completed. Merci. are prohibited anywhere on board of this aircraft. Ja, ik dacht even kijken naar het weer, anders even misschien een beetje smokkelen, maar het valt mee. Alleen je mag natuurlijk niet voorbij Ja. die... Beetje stom. Tenga señal. Transition. Standard set. Ryanair 501 Romeo, continue climb flight level 240. Contact climb flight level 240, Ryanair 501 Romeo. Valencia, del Panamedia 4, Oscar Eco Sierra. Panamedia 4 Oscar Eco Sierra, adelante. Con línea de costa a la vista sería posible descender a 2500, Panamedia 4, Oscar Eco Sierra. Se afirma discreción el QNH 1015 en Castellón. QNH 1015 descendiendo a 2500, Panamedia 4, Oscar Eco Sierra. Ja, er komen toch al die buien. Cocuco 316 de Valencia. Cocuco 316 de Valencia. Sí, Valencia, adelante para Charlie Oscar Cuco 316. Charlie Oscar Cuco 316, sí, nos preguntan del SAR de Palma si por casualidad se les ha activado la baliza a ustedes. Negativo, nosotros en principio no tenemos ninguna indicación de baliza. La estamos mirando y está apagada. Recibido, pues informamos, gracias. Ryanair 501 Romeo, contact Barcelona Control 132.58, bye bye. 132.58.